Vandaag mens en natuur. Wat verwachten jullie? Dat het gewoon super gezellig wordt. Ja. En interessant. Interessant, ja. En hebben jullie al een keuze kunnen maken vanmiddag van de workshops en de excursies? We gaan naar het Zwin. Wandelen. Nou, mijn vriendin is cliënt bij de Zeeuwse Gronden. En via haar ben ik op dit spoor gezet. En is zij er ook bij? Ja. Zij is er zeker ook. En haar zus ook zelfs. Welke workshop gaat u doen? Koken in de natuur. Dames en heren, van harte welkom. Heel fijn om jullie hier weer te ontmoeten en dat we ook weer in zulke grote getalen kunnen samenkomen. Mijn naam is Jan van Blaricom. Ik ben jullie gastheer voor vandaag en voor morgen en voor vanavond. En ik doe dat samen met Hanna. Ja, dit congres zouden we natuurlijk ruim 2 jaar geleden al gaan doen. Mens en natuur. En toen kwam COVID-19, waardoor we het alsmaar hebben moeten uitschuiven. En als je eigenlijk terugkijkt naar die tijd van wat er sindsdien gebeurd is, denk ik, dit onderwerp is alleen maar urgenter geworden, van mens en natuur. Ik kan me nog zo goed herinneren dat 2 jaar geleden in het voorjaar, toen die COVID-19 was uitgebarsten, dat we eigenlijk een soort van, wat je zou kunnen zeggen, een silent spring hadden. Dat we op een dag de vogels niet meer zouden horen zingen. Nou, wat wij eigenlijk in dit congres willen duidelijk maken is van hoe belangrijk die natuur toch is, ook juist als het over medische zaken gaat. Dus niet even iets om erbij te doen. En dat weten we al lang. Dat wisten we 100 jaar geleden al, toen er grote steden kwamen, zoals New York. Dan gingen ze bewust in zo'n stad een park maken, Central Park. Omdat je uit die drukke leven van de stad kon vluchten, of even pauze kon hebben in zo'n mooi stadspark. Een van de belangrijkste en eerste onderzoekers, dat was Roger Ulrich. En hij ontdekte bijvoorbeeld dat als mensen een operatie hadden gehad, een galblaasoperatie, en ze kwamen in de recovery, dan konden ze in 2 zalen gelegd worden. Eentje die keek uit op een blinde muur en de andere die keek door het raam uit op mooie bomen. En wat bleek? Dat die mensen die dat mooie uitzicht hadden, dat die minder pijnstillers nodig hadden, dat die sneller uit de recovery konden komen en dat ze in een betere stemming waren. Ja. Ik verwacht een hele leuke dag met bijzondere lezingen, actieve dag. En ik denk een hele hoop gezelligheid met iedereen die komt. Dat is eigenlijk een beetje wat ik verwacht van vandaag. Nou, voor jezelf, je sluit je ogen, je ademt in, adem in. En als je inademt, gaat je buik naar buiten. En als ik uitadem, trek mijn buik als het ware in. Adem uit. Adem in. Goed, en dan gaan we lopen op rechts. Ik vond het een leuke dag gisteren. Ik heb gisteren in eerste instantie interessante verhalen gehoord. Over mensen en natuur, hier natuurlijk. En vervolgens zijn we actief bezig geweest. Heb ik in de stromende regen in de kajak gezeten en genoten. Het was een inspirerende dag met workshops en ja, 's morgens lezingen en 's middags workshops. En het was leuk dat er in de middag een workshop was, waardoor je wat afwisseling hebt. Ook een bijzonder welkom aan de mensen die er gisteren niet waren. We zitten natuurlijk in een 2-daags programma. Nou, ik denk voor de mensen die er wel waren gisteren, dat je langzamerhand al wel in een soort van natuurbeleving komt. We zijn gisterochtend begonnen met een mooie lezing van Lia Naor, die eigenlijk uitlegde hoe wij als mens fundamenteel verbonden zijn met de natuur. We zijn verder gegaan met een hele leerzame lezing van Patricia Pendrier, die eigenlijk heel concreet kan duidelijk maken hoe paardentherapie, hoe het omgaan met paarden, hoe dat werkt op je stressniveau. Ik vond het leuk de reacties later mensen zeiden van, goh, we dachten dat jullie allemaal maar een beetje zaten te klooien met die paarden. Maar het werkt echt. Dus nou, alleen daarom zijn we natuurlijk al heel blij dat zij het verhaal is komen houden. Waar heeft u vooral over gesproken? Ik heb het gehad over de betekenis van de mens-dierrelatie. Wat dieren voor mensen kunnen betekenen in allerlei opzichten. En ik heb gekeken, of ik heb gepraat over het hebben van huisdieren, maar ik heb ook gepraat over dierondersteunde interventies, animal assisted interventies.
met honden, met paarden, met boerderijdieren. En wat betekent interventies? Een interventie is dus een zeg maar therapie of een activiteit of coaching of een educatie met dieren. Ik heb u een voorbeeld laten zien van kinderen in een ziekenhuis in Wenen, waar ze dus kinderen in aanraking brengen met paarden en ook met honden en ook met katten. En dat zijn kinderen die niet lang meer te leven hebben en die dus nu nog die laatste tijd die ze hebben op een zo plezierig mogelijke manier voor hen zelf door mogen brengen. En daar horen dan die dieren bij. We hebben een reis gemaakt net door allemaal mooie natuurgebieden. En daarin hebben we ontdekt wat de natuur allemaal doet voor onze gezondheid. En dat ging over de uitwerking van het licht op onze biologische klok. Het gaat over de natuur en de uitwerking op ons brein en hoe we ons daardoor voelen. Het gaat over bacteriën in de bodem, wat voor effect die hebben op ons immuunsysteem. Het ging over de stoffen die in de lucht zitten, die door planten geproduceerd worden, die we inademen. En uiteindelijk kwam dat alles bij elkaar met een verhaal van hoe moeten we met al deze kennis nu verder leven in deze moderne stedelijke samenleving.